Van Nelke en Dorke. Goedemiddag kleine Jotsen en Jotsennekes. En natuurlijk ook elders, opa's en oma's en verder iedereen die hier aanwezig is. Ik ben Dorke. En ik ben Nelke. Wij komen hier wat domkwatsen over wat wij allemaal metmaken op de school, thuis, op straat en waar we nog meer komen door het jaar heen. En kijk toch eens, de zaal zit wel mooi vol vandaag. Inderdaad, maar ik stond net even daarachter bij de ingang van de zaal, zei Heidi, de moeder van onze jeugdvriend Kimi, tegen Eremaker. Heb je de vaatwasser metgenomen? Waarop hij vroeg, de vaatwasser? Wat moet het daar dan met hier bij de buurt? Zet ze, nee niks, maar de entreekaartjes liggen er nog op. Wij wonen allebei in dezelfde schoot, waar heel vroeger nog voetbalveld was. Ja, die vaders van onze dochter dat er bij ons een echte brouwerij aan het eind van de stroot stond toen ze door en huis gingen kopen. Ze dachten dat ze dan elke dag aan een hoop bier kosten drinken, kort bij huis. Mijn mam komt van Siebgewald. Siebgewald? Ligt dat niet in Duitsland? Nee, al heb ik dat wel lang gedacht. Want als oma en opa bij mij komen oppassen, moet er altijd wel een Duitse zender op de televisie. Sturm der Liebe, Bauversucht Vrouw, Dr. Klein en noem maar allemaal op. Juist mijn ouders zijn echt Welse, net als den Alveno. Mijn opa Toon komt ons geregeld op school halen, maar dan stut en zo lang met allemaal die jonge vrouwen te kwatsen, dat wij al lang eerst stervers zien en de enige op de schoolplein is. Zijn nou elders eigenlijk wel getrouwd? Nee, ons man wil dat niet, want ik hoorde ons papa laatst toen hier weer flink wat bier op hij tegen ons zeggen. Wilde jij met mij trouwen? Zet mama een kooik op. Weet je niks beters? Jawel, zegt pap, maar die willen me niet. Och joh, getrouwd zijn is volgens mij ook niet alles. Want mijn papa en mam hadden een keer flinke ruzie. Zegt mam tegen pap, ik was gek toen ik met haar trouwde. Ja, zegt pap, ik was toen verliefd. En liefde mij blind. Wat hebben we toch aan een lange en warme zomer gehad dit jaar, hoor? Zeg dat wel, wat was het onmundigheid? Wist jij dat onze jeugdprins Kimi en jeugdadjudante Famke zo samen naar het dagstand zijn geweest? Nee, is dat zo, hè? Ja, ligt ze er samen op een mooi laken zet Famke. Het is toch wel een lekker windje, hoor? Antwoord Kimi, vind je dat? Zal ik er dan nog maar aan laten? Ik weet nog wel dat ons hierbokenwoud er in het water leidt te spartelen en riep: ik kan niet zwemmen, zet klein verstenneke Sophie, die daar lekker in de zon lei. Ja, en ik ook niet, maar ik maak toch niet zoveel herrie? En dat prins Vincent door met de autoduur aan kwam sjouwen in de bak in de zon. Echt waar? Had je weer stukken aanzien de VW? Dat dacht zijn Aartjes ook al, maar Vincent zei: nee, heb ik metgebracht dat ik de remloeders kon draaien als het hier te warm werd. Het grote boerenbroedspaar, die kwamen niet verder als het terras daarboven bij Joep.
Isabel had net een grote friet met mayo en een frikandel speciaal van Joep gekregen, zet ze tegen Ruud. Kijk toch eens hier, daar zit je een vlieg in mijn pommes. Och, zo erg is dat toch niet, antwoordt Ruud. Ze vindt echt zo'n klein vliesje toch niet? Alles goed, maar loopt het nou alsof we de studie hebben op de fietsenschool? Oh, je bedoelt die vreedzame school. Zeker, en vooral in de pauze als we weer fruit kregen. Lekkere appels, druiven, kiwis, bananen of peren. Maar wat waren dat toch voor gekke groene stengels die wij laatst dan kregen? Ja, dat wist niemand, maar als nog later op het oude portaal. Dat was bleekselderie. Ja, we zitten al bij mooie school. Let zei die je tegen Joep. Je moet de gezicht eens beter wassen. Ik kan zo zien wat jij van mij gegeten hebt. Oh ja, wat dan, vroeg Joep. Pindakaas, zei de juf. Fout, zei hij. Dat had ik nog gisteren op. En met geschiedenis vroeg de meisje Johan aan Sienne. Wat weet gij over al de Egyptenaren? Die zijn allemaal dood, zegt ze heel nuchter. Nee, Pem dan, ook zo'n boerke, vroeg de meester. Wat is 2 en 4 en 6 en 29, zei hij. NPO, RTL, SBS en Nickelodeon. En Suus dan een paar jaar geleden in groep 3. Dat weet ik ook nog goed. Kumsetuus, uit school, vruchtruut. Wat hebben we vandaag allemaal geleerd, vertelt ze vol trots. Ik heb al leren geschreven. En wat hebben we dan geschreven, vertruut? Antwoordt ze, dat weet ik niet, want mij geleerd we pas lezen. Had jij dat laatst ook gehoord? Dat juf Annie bij Marco op het kantoor binnen kan vliegen en zei tegen hem, die kinderen waren ook steeds vrekker, hoor. Ik zeg tegen Thomas dat hij zijn mond dus dicht moest houden, zei hij, loop toch naar de duivel? Nou, hier ben ik dan, zei Annie. Wist jij dat eigenlijk dat 75% van leerlingen op de fietsenschool slecht is in wiskunde? Het is maar goed dat ik dan bij die andere 40% huur. Zo, nou hebben we ook de hele boel gehad. Ik zag vorige week dat Van Stroel ook weer op de school zat. Oh wel, moet dan ook wel goed leren. Nee, hij zei dat het dak lekte. Ik denk dat we onze titel hier nou wel volgeprot hebben. Ik weet ook niks meer te vertellen. Zullen we dadelijk Monopoly spelen? Oh joh, dat is een mooi spel. Dan ben ik wel bang. Is goed, dan ben ik stoel. We stonden hier in de bühne, op de bühne voor de eerste keer. En kwatste je natuurlijk met veel plezier. We hopen dat wij jullie hebben kunnen amuseren. Dan staan we hier zeker nog meerdere keren. Misschien was het een beetje overdreven en veel is gaar niet waar. Toch zeggen we jou weg. Tot volgend jaar. Maasjoetsen. Maasjoetsen. Maasjoetsenekes. Dit waren Liv Roze en Sosja Dekker. En mensen, het was hun eerste buurt. En was het niet een fantastische buurt? De buurtenmars voor Nelleke en Doerke.